Goedemiddag. Hier achter mij ligt het sport- en recreatiecentrum De Nekker. En dat gaan we vandaag dus niet gaan bezoeken. Wat gaan we dus doen? We gaan vandaag een wandeling maken rondom het domein. We gaan eigenlijk de Dijle volgen en het pad naast het domein. En van daaruit gaan we eigenlijk een beetje over de afsluiting naar het domein zelf kijken. En ik was hier trouwens al eens een keer geweest dat het aan het regenen was en ik had toen besloten van geen video te maken. En ik ben vandaag teruggekomen en ik heb het getroffen, want het is vandaag terug aan het regenen. Zo is dat dan. Maar dus alle beeldjes die ik geschoten heb van aan het vertrekpunt tot aan het eindpunt en terug, dat krijgen jullie nu te zien in deze volgende video.
daarmee zijn we dan aan het einde gekomen van deze video. Ik ben terug onderweg naar de parking. Ik had gehoopt van een beetje een zonnige dag te hebben, maar dat is wel een beetje tegengeslagen. Het is een grijze dag geworden. Het regent ook een beetje, een klein beetje toch. Onderweg heeft het nog harder geregend. Dus dat maakt natuurlijk dat de video een beetje grijs was. Ik kan er spijtig ook niks aan doen. Het is tenslotte herfst. Dat zie je dan de blaadjes hier allemaal liggen. In ieder geval, moesten jullie mijn video's een beetje leuk vinden, duimpje omhoog op YouTube is tof en abonneren op mijn kanaal, wel, dat vind ik nog veel toffer. In ieder geval, toch bedankt dat je gekeken hebt en graag tot de volgende video. Dag!